ik ons project in één woord zou moeten samenvatten, zou het zijn... Moeilijk. Het mooiste moment, vond ik, was toen... het project tot een einde kwam. De grootste uitdaging van Limburg Stemt Af was sowieso... Het coderen. Showdown het spel is eigenlijk een soort van combinatie tussen pingpong en airhockey. En dan voor blinden of slechtzienden. We spelen eigenlijk met een soort van pingpongpalet lijkt het wel op. En dan een bal waar iets van een korrel of zo in zit, een steentje. Dat geluid maakt, dat ze toch door middel van gehoor die bal kunnen volgen. Spelers kunnen eigenlijk niet alleen spelen, er moet altijd een scheidsrechter bij zijn. Dus wij hebben geprobeerd het te optimaliseren met een camera die de bal trekt en eigenlijk de punten automatisch kan toevoegen, zodat ze eigenlijk niet per se een scheidsrechter nodig hebben. Ook natuurlijk hebben we ervoor gezorgd dat als de code een fout kan maken en er is toevallig een scheidsrechter bij, dat ze via een app kunnen aanpassen nog steeds, zodat de score juist kan geteld worden. Red 9, Blue 0. We zijn met een team van 7 man geweest. Ik heb vooral de constructie gemaakt voor de camera op te hangen en ook deels het scherm voor die standaard. We hebben ook de goalen beter gemaakt, omdat het eerst waren netjes. En daar zou de speler bijvoorbeeld met hun benen in kunnen. En dan zou de bal niet in de goal kunnen terechtkomen. En daar hebben we nu plexiglas plaats voor gemaakt. Wat ik het moeilijkste vond is eigenlijk wel het coderen. Het was eigenlijk echt veel te moeilijk, want het valt eigenlijk compleet uit ons lesvak. Wij leren hier helemaal niks over, dus eigenlijk allemaal zelfstudie. Veel uren ook na school eraan gewerkt. Toch op zijn minst toch wel 50 uur plus thuiswerk eraan. Dus dat was vooral het moeilijkste. Minste spatie of puntfout en uw code werkt niet. Heel chic. Ja, want ik had het nog niet gezien, dus het verwondert mij dat er allemaal zo blue, red en die punten, ja, dat is knap gedaan. Die mannen mogen echt de pluim op hun hoed steken. Ik zou het direct willen lanceren en eens wat scheidsrechters willen uitnodigen. Maar dat ga ik ook doen. Wat ik het leukste vond was samenwerken met die van het 6e en ook deels met mijn klas om de goals te maken en eigenlijk het project te realiseren tot wat het nu is. Limburg Stemt Af vind ik leuker dan andere vakken, omdat je hebt veel meer vrijheid erin. Je hebt eigenlijk eigen keuzes die je kunt maken. Iets meer inbreng dan in een normaal vak, want een normaal vak is dit is de opdracht, doe het. En hier heb je toch nog wel wat inbreng van dit zou nog wel handiger voor kunnen zijn en zo.